welkom. Dames en heren, dit is de Februari lezing voor de STIER mensen. Oké. Dus STIER mensen, governing planetary aspect is Venus. En het is de maand van liefde. Maar de maand van februari is ook gestuurd door de energie van de organisatie, institution. Dus een heleboel van jullie leidinggevende mensen krijgen problemen in een corporation institution. Mensen gaan nou achterkomen. Problematic situatie. Misschien u bent degene dat is gepakt hiervoor. Omdat ik zie emotionele situatie in je career huis. Je werkhuis. Je career huis. Problematic situatie met u en je boss, supervisor. Succes is in de huis van vriendschap. Je overkomt vrienden en kennis. Dat heb je dingen gedaan dat was niet door de bocht. Een heleboel communicatie over geld. En een heleboel van jullie stiermensen gaat even nadenken over some soort van huwelijk of relatie dat je bent in terecht gekomen. Oké? Jullie hebben nummer 44. Jullie hebben 3 keer 5. Jullie hebben 3 keer 8. Dus dit signifies problematic situatie, verandering. 44 heeft te doen met stability en geld, dus dat is goed. Sommige van jullie stiermensen moeten iemand gaan betalen voor some soort van problematic situatie. Sommige van jullie gaat scheiden, sommige van jullie gaat alimentatie even gaan betalen, dat soort van situatie. Wanneer we komen te de huis, als jullie zijn getrouwd met een visgrevel, scorpion man, problematische situatie voor deze man, omdat die recognize dat deze man heeft een fraud gecreëerd, oké? Dus dat soort van problemen, dat komt best wel op. Sommige van jullie mannen behind je huwelijk, je kiest om uit je huwelijk te gaan, je hebt een heleboel data en informatie achter te komen en je recognize dat het gaat niet lukken, jij en je vrouw, dus je gaat even uitstappen. Problematische situatie voor jullie stiervrouw en een visgreep of scorpion. Deze visgreep of scorpion heeft iets gedaan, heeft heel veel geld genomen. Of dit is een situatie waar jij en deze persoon hebben gecollaboreerd en deed iets en het is nou boven water gekomen. Een bank financial institution heeft nou achtergekomen en recognize wat is gebeurd. Geen nieuw start voor een boodschatten en een maag. Mensen nou recognize dat deze boodschatten en deze maag hadden heleboel data en informatie genomen om de vals te geven het aan een tweeling. Een tweeling is nou in een heleboel problemen. Een tweeling had data en informatie dat ze het niet moeten krijgen. En mensen nou recognize this. Heleboel verdriet op werk en met werk en career. Oké, problematische situatie met jullie stier in dat. Heel veel communicatie in de huis van huwelijksargumenten. Conflict tussen u en je man en vrouw. Als je bent getrouwd of in een samenlevingscontract, oké? In de huissituatie, sommige van jullie mannen gaat weg. Je vertrok van huis. Je gaat op reis of je gaat weg van problemen of je huwelijks, oké? In de situatie van een groep van mensen. Mensen gaan kiezen voor een stembok. Omdat mensen recognize dat jullie stier is te ver gegaan. En jullie stier was betaald door een boodschatter en een scorpion om iets te doen tegen een scorpion. Dat was niet boven water. Mensen nou komen achter wat is gespeeld. In de energie van zaken samen
ondernemerschap met een visperson. Mensen gaan nou recognize dat de zaak dat de visman heeft is niet voor ze. En een vis hebben een fraud career. Oké? Dus vanaf daar. Dus we gaan even kijken. Problematische situatie met je zus met een vis, kreeft of scorpion. Heb ik al gezegd. Nou. Jullie mannen, dat is, have some sort of a affair met een ram person. Kom achter dat deze person wil alleen geld. Deze person is gewoon gedroven voor geld. Dus als is je kind, als is je vrouw, en een groot beoordeling. Sommige van jullie man had een affair met een ram en je recognize dat deze jonge persoon is gewoon gedroven door geld. Die wil alleen geld. Oké? Dat is zijn gedrovenheid. Daar is geen liefde. Daar is niks. Het is zo, het is geld. Als ze de geld krijgen of niet, zo is het. Oké? Sommige van jullie stiervrouw gaat blijven trouwen naar je vrienden en kennis. Oké? Sommige van jullie stiervrouwen een eind komt voor some soort of een vriendschap tussen u en maag en een boodschappen. Je krijgt some soort of een brik. Sommige van jullie stiervrouw kunnen worden ontslagen. Oké, omdat de brik komt met de communicatie in. Is zo het says, je krijgt een waarschuwing. Oké? Dus some sort of a brik komt voor jullie stiervrouw van je werk, dat je krijgt some sort of a waarschuwing. En als de volgende keer iets zoiets als dit gebeurt, je bent out, oké? Dus ik zie problematische situatie. En dit is een situatie waar jullie stiervrouw, en het heeft mee te maken met jullie stiervrouw, waar iets is gebeurd op de workfloor. En de mensen nou recognize dat jullie stiervrouw had collaboreren met een boodschappenvrouw, bij de boodschappen en maken om iets te doen dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize wat je heeft gedaan en dat jullie stiervrouw was degene dat heeft some sort of a documentatie en informatie van een stemboekperson aan een maag en een boodschap gegeven. En mensen nou gaat een waarschuwing aan jullie stiervrouw geven. Oké, dus het is in de house van de career. En dat is iets wat komt op. Ik zie dat met een heleboel documentatie en informatie, problematische situatie met jullie en je siblings. Het is in de house van de tweeling. Mensen nou krijgen een heleboel informatie over een tweeling en hoe een tweeling heeft een heleboel data en informatie gekregen. Mensen recognize dat een boodschappen en een maag hebben gecollaboreerd om some soort of documentatie aan de tweeling gegeven. Ik zie dat mensen is zo boos dat jullie maag is ook hier terug bij gekomen. Zo boos. En ik zie hier dat jullie maag dat had gecreëerd some sort of a chaos rond een stemboek. Bescherming komt van de overheid voor de stemboek vanwege doordat die mensen nou recognize dat een tweeling had data en informatie en de informatie was niet van ze. En de informatie dat deze persoon heeft, hadden deze persoon moeten deze informatie niet had gehad. Oké? Problematische situatie met jullie stier. Ik zie some sort of bescherming komt van je vrouw en de kinderen. Ik zie dat de overheid gaat je vrouw en de kinderen beschermt. De problematische situatie. Ik zie dat een stemboek worden. Jupiter is in stemboek en een stemboek wordt succesvol over wat jullie stier heeft gedaan tegen ze en zijn kinderen. Some sort of a communicatie. Recognize wat precies had gespeeld. Een heleboel van jullie stierman gaat vertrokken. Oké, vertrokken van je family, vertrokken van home. Problematische situatie thuis en je gaat vertrokken, je gaat even bij je ouders gaan zitten. Heleboel van jullie stiermensen recognize dat een vis in het buitenland heeft heleboel geld verdiend om de volste benodigdheid en de mensen gaan nou achterkomen dat een boodschap boodschap aan een scorpion was hier achter hoe
een visman kunnen zoveel geld verdienen, oké? Dus deze geld zit in korte termijn huis en een heleboel van jullie gaat even recognize dat mensen hebben een heleboel geld van jou genomen onder valse benodigdheid. En jullie stiermensen zijn daar achter, zoals jullie stiermensen hebben documentatie en zo gecreëerd om een boodschatter en een scorpion een heleboel geld. Daar is problematiek. Dat is waar een heleboel geld zit. En het heeft mee te maken met networking en dat soort van situatie waar u en een boodschatter en dat creëert some soort van problematieke situatie waar een boodschatter het verdient een heleboel geld over de rug van een scorpion. Dat soort van situatie komt op en mensen gaat het nou recognize. Dus beoordeling voor een viskreef of scorpion. Jullie krijgen 2 keer beoordeling. Als je begint de maand, some soort of een groot beoordeling komt uit over een viskreef of een scorpion en haar familie en hoeveel geld deze vrouw heeft genomen van een familie. Mensen gaan nou echt achterkomen. Een groot beoordeling over een viskreef of scorpion vrouw en haar familie en hoeveel geld deze vrouw heeft genomen of opgelegd door een familie. Het komt allemaal uit, oké? In de tweede week, jullie stiervrouw had gehoopt voor some soort van new start. En deze new start is as if some soort van communicatie komt voor jullie stiervrouw van je werkgever en het is een waarschuwing break, oké? Dus het is een problematische situatie en jullie stiervrouw had creëerd some sort of a problem en had gehoopt om some sort of a new start en some sort of a break komt van je boss of supervisor dat je krijgt een waarschuwing en als iets gebeurt volgende keer lik je daar uit, oké? Dan we recognize dat problematische situaties jullie stiermannen hebben heel grote problemen achter de rug met je vrouw. En ik zie dat jullie stierman gaat besluiten een eind om some soort of een oorlog vanwege dat je recognize dat this is now over, oké? Dus ik laat het niet zien wie en welke persoon, maar ik zie dat sommige van jullie stiervrouw gaat besloten om weg te lopen van some sort of a relatie. Now, this is a situatie en dat komt op. This is a problematic situatie, want de 8 zorgen voor een tweeling. Een tweeling, nou, maakt ze heel veel zorgen. Nou, jullie stier dat is connected met een tweeling, maak je heel veel zorgen. En een tweeling, Jupiter is in een tweeling overkomen situatie. Teken wat jullie stier heeft gedaan, oké? Deze Jupiter is in de tweeling. So, problematic situation dat jullie stier have met een tweeling. Okay, some sort of a balance now come. Omdat mensen recognize dat documentatie en informatie dat een tweeling have of was van een tweeling is gekregen en ze recognize dat this is de energie van een boodschatter en een maag is degene dat geeft een tweeling heleboel data en informatie. Dus de tweeling komt weg van een situatie omdat de tweeling gaat vertellen dat hey, ik heb hier niks mee te maken. Een boodschatter en een maag is degene dat geeft me de documentatie en informatie, oké? Dus vanaf daar, als we kijken contract, een heleboel van jullie hebben problems en sommige van jullie zitten scheiden of uit elkaar te gaan en het gaat over een heleboel geld. Dus dat gaat even opkomen. Nou, de 5 van emotie, heleboel emotie voor een problematische situatie, omdat jullie stier is nou in een situatie terechtgekomen waar jullie stier als iets teken als steenbok gedaan. Dus het is een situatie waar stier dat heeft problematische situatie met een tweeling en een steenbok. Deze mensen gaat winnen
over wat is gebeurd, omdat deze mensen heeft best wel Jupiter in zijn geboortekaart. En het is documentatie dat jullie hebben aan een tweeling gegeven. Een tweeling gaat even zeggen, luister nou, de stier heeft de informatie aan mij gegeven. And in the house van Waterman, which is override into emotie, omdat een steenbok, nou, mensen recognize dat jullie steenbok, jullie stier, heeft tegen een steenbok gewerkt. En ik zie emotie is daar, omdat emotie vanwege dat een steenbok staan stevig op in zijn schoenen, tekent iets wat jullie stier heeft gedaan. Oké, dat is de 5 van harde. De energie van de 5 van harde heeft mee te maken met jullie stierman. Gaat vertrokken van thuis vanwege door financial problematic situatie, conflicts over geld thuis, conflicts in de family. Ik zie dat sommige van jullie moeten op reis, je verlaat je family en je gaat verder uit in je leven. Oké, dus meestal van jullie stier besloten om de family achter jou te laten vanwege problematic situatie. Een waterman is nou blij om echt achter te komen wie heeft geld kan betalen aan een boodschappen. Een waterman nou heeft heleboel data en informatie en recognize de spoor van geld dat een boodschappen had gekregen. Een waterman nou is daar achter gekomen en recognize de speling dat was creëerd. Wat een boodschap hebben tegen een scorpion of een boodschap en de scorpion had samen iets gedaan dat was niet door de bocht. En mensen nou recognize de connectie tussen een boodschap en een scorpion. Dus mensen this is de energie van communicatie in waterman. Dus ik kan some soort van onderzoeken dat was aan de gang. Of ik kan een vriend of een vriendin recognize dat deze persoon spreekt de waarheid niet. Dan we zien de energie van emotie, groot emotie voor een viskreef of een scorpion man. Deze viskreef of scorpion man nou komt achter dat jullie stiermensen samen hebben deze persoon laten vallen. Oké, dus er is een problematic situatie dat jullie stier, als je bent getrouwd met een visman of getrouwd of in zaken met een visman, problematic situatie met some sort of a business, oké? En het is een situatie waar there is something from false uit. Dus een visman that have some sort of a zaak. Mensen recognize that deze person have a fraud gecreëerd. Oké, omdat mensen nou is van op de hoogte en recognize wat deze person heeft gedaan. Dus ik zal zeggen, deze visman, whatever de problematic situatie is jullie stier is een zakenman. Mensen gaan even nou recognize wat deze zakenman heeft gedaan. Dus als we gaan echt bekijken, major problemen is in de huis van met mensen, rammensen, major problemen. Dan loslaten in je huis van geld. Je geld zit in een bank of financial institution in een andere plaats. Je wacht voor je client of creditor, debitor te uitbetalen. Oké, dat soort van ding. Daar zit je geld. In de huis van je tweelings, zus, broer, de environment, Jupiter is in heleboel communicatie is nou boven water gekomen. Conflicts met de family over geld voor jullie stiermensen. Je wordt succesvol over een groep van vrienden en kennis dat heeft chaos gecreëerd in je leven. Zien wij de energie van de 10 van Pentacle, de 10 van staven, heleboel problematische situatie met het werken en wonen, heleboel conflicts, heleboel problematische situatie. Dan we hebben de energie van de 8 in some emotional situatie in relatie. Dat jullie krijgen en this is contractual overeenkomst met een werkgever en wat is gebeurd, dat soort van emotional situatie en nog een keer achter. Dingen gaan snel, omdat mensen recognize dat heleboel geld
is zo, het says, heleboel verdiensten was niet, je had het niet gekregen omdat iemand over, so it says, je kanalen of zo, geleiden ergens anders en iemand anders zit te profiteren from je creativity. Mensen gaat dat even achterkomen. En de energie van waar je geld is in het buitenland. En ik zie een bank, financial institution gaat excuses aanboden over een problematische situatie. De 7 of water is verdriet. Verdriet over een heleboel problematische situatie op de workfloor, oké? En mensen proberen heel veel chaos in je leven om te sturen. Problematische situatie met de groepen mensen en steenbok worden. Jupiter is in de sign van de steenbok, dus de steenbok wordt beschermd van deze problematische situatie. In de house of als je had some sort of a contractual overeenkomsten met vismensen, mensen gaat even recognize dat deze persoon heb je opgelegd een heleboel geld. Dus, dames en heren, je succes is in the house of je successful overcome mensen. En het is zo, het is sommige van jullie collaboreren met een ander stier. Je moet deze persoon verlaten. Loslaten van deze persoon, omdat deze understeer is niet goed bezig. En je gaat daar achter komen. Dus je hebt twin talk, 2 keer twin talk, 2 keer 4, 44, 55, 555, 888. Nou, deze zijn major number. Ga even kijken, wat is de gegevens van de number. Beoordeling is dat groot beoordeling. Is like double beoordeling. En mensen gaan even recognize wat een ram heeft gedaan. Een heleboel van jullie gaat recognize wie een ram is en wat de ram heeft gedaan. 44. Het zit goed met je financial status en thuis. Maar mensen gaan recognize dat in een corporation een visman heeft een fraud gedaan en dat komt uit. Dus misschien ben je getrouwd met deze persoon of je bent in some sort of communicatie met deze persoon. Dat vanaf daar. Maar voor de rest, succes is hier voor jullie, de energie van de zon. En je krijgt een heleboel dingen om uit te vinden over wat mensen hebben gedaan. Ik hou van jullie. Namaste.